Chase zit er zo bovenop. Ruff! Duikmodus! Ruff! Hak! Ruff! Oprollen! Hou je vast, pups. We gaan naar achter en dan hard naar voren. Kijk, we zijn los. De schelp is nog aan boord. Goed nieuws, kapitein Baasmeester Sid, meneer. We gaan weer omhoog. Ahoy! Dan sluipen we er stiekem snel vandoor. Motor aan. Wat? Hoe moet ik nu de schelp terughalen? Cool! Ik ben eindelijk een meerpup! Een meerpup met een missie! Kijk! Hij heeft eindelijk een vissenstaart! Ruff! Ik heb de magische schelp! Hey! Hoe komen ze aan mijn schelp? Al mijn spullen zijn weg! Nou, ik heb niks meer! Je hebt mij nog steeds! Woehoe! Chase heeft de schelp! En hij is eindelijk een meerpup! En die degelijke duikboot heeft de prachtige parels! Meer pups, wanneer je ons nodig hebt, dan wauw! Jammel! Mij hou je niet voor de gek! Wacht, hij is echt! Oh, en hij is er vandoor met mijn Mieters mooie meerpupfoto's! Ah, nou ja, dan zal ik gewoon moeten wachten op de volgende meermaan. Hey pups, kijk eens. Ik ga mijn record breken. De meeste stappen die ik ooit heb gezet op mijn voorpootjes. Oeh, dat is 1. Dus ik heb net mijn record verbroken. 3. Hoi kapitein Turbot, is er wat? Er is waarachtig wel wat, Ryder. De platvis is naar de top van een vulkaan gevlogen. Zie je? Oh, ik laveer tussen land en lava. Hoe is dat gebeurd? De kopiekat is terug. Hij heeft me weggevoerd met zijn cycloonsuperkracht. De kopiekat? Dat is een klus voor de megapups. We komen eraan. Oh, schiet wel op. Het is wankelend wiebelig. Wow. Geen zorgen, kapitein Turbot. Geen vulkaan is te hoog. Geen pup is te klein. Alles dat glimt is van mij. Oké, Sky, til die boot op. Ga ik doen. Huh? Mijn superkrachten. Wat gebeurt er? De platvis. Bravo, kijk uit. Oh. Ik weet niet wat er gebeurd is, Ryder. Mijn megawervelwind verdween gewoon. En ik ben mijn superspierkrachten kwijt. De bootjes gloeien wat niet. Gebeurt er? We zijn onze krachten kwijt. Zonder onze superkrachten werken de zweefwagens niet eens. De megakrachten komen van de meteoriet. Dus er moet iets mee gebeurd zijn. Tijd om het schuivende schip te verlaten. Wacht, kapitein Turbot. Ik heb een ander idee. Pups, spring allemaal op de platvis. Zonder onze megakrachten? We moeten werken met wat we hebben. Met al ons extra gewicht kunnen we de boot laten kantelen, zodat die vanaf de vulkaan de zee inglijdt. Het werkt! Hou vol, pups! Dit wordt een heftig ritje! Mijn
schip is zeewaardig en glijwaardig. Bedankt, Megapups. Maar we zijn niet zo Megapups geworden. We moeten terug naar de uitkijk en kijken wat er met de meteoriet is gebeurd. Ta-da-da-da! Superkapitein staat klaar, dus we zijn zo daar. We zijn ze kwijt. Oké, kunnen jullie nu dan eindelijk mijn meteoriet loslaten? Ik moet superburgemeester van het universum dingen doen. Mooi niet. Het glimt, dus het is van weg. Het behoort aan jullie beiden niet toe. Ik kwam met het duivelse idee om een team te vormen, dus het is duidelijk van mij. Je hebt hem laten vallen. Niet waar, jij liet los. Als het goed is, moet het hier ergens in de buurt zijn. Er komt iets van Jenks berg afrollen. Een enorme sneeuwbal. En hij komt recht op de stad af. Kijk dan, een stuk van de meteoriet. Woehoe, ik ben weer een megapup. Kom, ga er snel omheen staan om je krachten terug te krijgen. Rap, megapups, klaar voor een mega-actie, Ryder, meneer? Wij gaan een grote sneeuwbal tegenhouden. Chicoletta, hoor ik nou je maagje rammelen? Je bent vast uitgehongerd. Oh, hemel! Tijd voor een opgeladen sonische blaf. Marshall, laat hem smelten met je superhittepootjes. Het was geen sneeuwbal, het was de meteoriet. Oh nee! Alweer de kopiekat? Zeg maar dag tegen je megameteoriet voor eens en altijd, megapups. Dan zeg ik dag tegen jullie als jullie dag zeggen tegen mij. Haha! Dat dacht ik niet. Kom mee, Tak. Tijd voor iets groots. Succes! Niemand is groter dan de kopieke. De meteoriet! Laat mij maar! Goed werk, Megapups. Jullie zijn niet zomaar van de kopiekat af. We geven die irritante pups een waterig piratenwelkom. Ha! Nu de genadeklap! Dat je wagen in orde is, Rocky. Hij had toch een wasbeurt nodig. Maar nu moeten we jouw wagen tegenhouden. Raf, Pepper! Klaar om te vuren, Chase. Klaar. Zet je schap. Lanceer spijkerdoek. Ouch. Sorry, Marshall. Geef niet. Je moet doen wat je moet doen. Wagen 3 uitgeschakeld. Supergoed, pups. Nu gaan we het afmaken. Schiet op! We moeten naar de onderzeeën. Vergeet de rest van de buit. Gooi het goud gewoon op het vlot en dan gaan we er vandoor. Ik weet niet of dat vlot het wel houdt. Wie is hier nou de piraat? Doe het gewoon. Ik wil hier weg. Oeh, we mogen geen klompje verliezen. Huh? Wat voor flauwekul is dit? Het is gewoon verf. Dit zijn geen goudklompjes, maar geverfde stenen. Arby, wacht! Oeps. Arr, hierheen. We kunnen nog ontsnappen. Jij bent alleen maar meer ballast, krapje. Ik heb deze nog. Ik kom terug en de volgende keer neem ik wel alles mee. Hij ontsnapt. We moeten echt iets doen. Oké, krabbe vriendjes. Tijd om naar huis te gaan. We zoeken een plek om het anker uit te gooien en maken een nieuw plan. Pardon, kapitein baasmeester Sid, meneer. Maar hoorde u dat? Hoorde ik wat?
Ze knijpen er letterlijk tussenuit. Ja, maar ze varen zonder controle. Zuma, hou ze tegen. Maar de sleutel nog wel. Waar is hij gebleven? Oh. Volgens mij ben jij op zoek naar deze. Wat nu, kapitein Baasmeester Sid, meneer? Zwemmen! We hebben alles terug dat gestolen was. En dus ook... Oh, die gaat meteen de kluis weer in. Dank je, Ryder. Dank jullie, pups. Graag gedaan. En onthoud, wanneer piraten komen plunderen en stelen, blaf dan om hulp. Maar we kunnen jullie niet laten vertrekken zonder een teken van onze dankbaarheid. Dus hier, van jullie dankbare vrienden in Avonturenbaai, het hart van de stad. Dat is dezelfde verf als ik heb gebruikt voor de goudklompjes. Oh, ze hebben een stukje gemist. Laat mij maar eventjes. Verfkanon. Oeps. Marshall! Sorry, maar goed, het staat je wel. Ik hoef niet meer te niezen, zolang ik maar bij Wildcat wegblijf. Maar dat wordt wel lastig als motorpup. Motorrijden is echt te gek. Wauw, die blauwe puppy kan echt goed rijden. Ja, hij is beter dan jullie twee. De enige reden waarom die pup misschien beter rijdt dan ik is, nou... Hey, Hupcap, misschien heeft dat pup-tag dingetje magische krachten. Ja, inderdaad, dat is duidelijk de reden. We gaan die pup-tag stelen. Het is dus weer tijd om... Motorkabaal te maken! Er komt een trucje aan! Daar gaat ze, Pup-tag. Ik bedoel, mijn Pup-tag. Hoorden jullie ook een rommelend geluid? Uh-oh. Rollende stenen. Ga aan de kant. Iedereen in orde? Ja, bedankt voor de redding, dappere blauwe puppy. We zitten opgesloten. Haal ons er weer uit. Dat wil ik best doen, maar dat lukt niet zonder de andere motorpups. Geen spoor van Chase of zijn pup-tag te zien, Ryder. Het GPS-signaal zegt dat hij hier ergens in de buurt moet zijn. Dat klonk volgens mij als... Chase! Ik hoor het alweer. Volgens mij komt het hier vandaan. Dat moet Chase wel zijn. Rubble, haal die steen weg. Huff, schep! Hey, iemand probeert ons te redden. En mijn neus vertelt dat we gered worden door... Wildcat! Wat ben ik blij je te... zien. En jullie ook. Kom maar niet te dichtbij, hoor. Ik wil je niet weer laten niezen. Het is niet jouw schuld, Wildcat. Ik had niet weg moeten gaan zonder iets te zeggen. We blijven gewoon vrienden. Die pups vinden zichzelf zo goed. Nou, ze hebben ons wel gered. Alleen omdat jij een officieel slechte drone hebt gemaakt. Maar als je zoiets gaafs bouwt als dit... dan redden we onszelf. En kunnen we lekker herrie schoppen. Kijk. Oh, ik bedoel...
Dit vraagt om een dubbele sprongredding. Chase, jij redt de piloot. Wildcat, jij redt de jet. Komt goed, Ryder. We moeten superhoog springen, Chase. Dat betekent supersnel gaan. Zoals je me geleerd hebt. Jongens! Huh? Goed bezig, Gasket! Je drone vliegt nog steeds rond! Echt wel! Recht op ons af! Wegwezen! Snel! Ah! Grote muis! Oh, het is maar een knaagdier. Met Jason Puptek? Geef die maar aan ons, vriendje! Dank! Achoo! Jawel! Oh, dat is ook zo, Chase. Ik heb wel iets voor je tegen het niezen. Hey, zonder te niezen. Je nieuwe helm werkt goed, Chase. Ik heb een hypoallergene filter toegevoegd die de allergie tegenhoudt als je de helm op hebt. Dank je, Ryder. Wanneer je nies voor problemen zorgt, dan achoo, je helm helpt. Nog één ritje. Goedemorgen, burgemeester Goodway. De megapups staan klaar. Hou ze bezig, hulpkatjes! Niet zo dichtbij, katjes. Ik ben super allergisch. Oh, wat een lieve Pivini Minis. Dat katjes. Hey, blijf van mijn wagen. Oké, nu is het wel mooi geweest. Die laser gaat eraan. Harold's hulpkatjes, 2. Ryder's suffe pups, niks. We moeten een manier vinden om hem tegen te houden. Maar die superkatjes jagen ons op alsof we muizen zijn. Muis, wat goed. Rocky, kom hier met je krachtgereedschap. Snel. Honing is gaaf. Wat heb je nodig, Ryder? Het grootste, beste kattenspeeltje dat je kunt maken. Als zij druk aan het spelen zijn, kunnen wij de laser uitschakelen. Een super kattenspeeltje komt eraan. En klaar! Top! Dit vinden ze vast fantastisch. Hey, waar gaan jullie heen? Dit is onze kans. Chase, denk jij dat je eerder bij de cliff kunt zijn? Wacht maar, al hoeft dat niet. Katjes, vergeet die stomme lemmen. En pak die pup. Oh, deze stad wordt zo meteen super nat. Ik heb een idee. We pakken de schotelantenne van de megatoren en houden die voor de straal. Die wordt dan direct teruggericht en vernietigd. Vangen! Tijd voor een potje laserstraalkaatsen. Nog maar één laatste snee en ik heb een eigen eiland. Maakt niets uit. Dan maak ik hem wel weer. Huh? Waar zijn mijn superkrachten heen? Hulpkatjes, maak de laserstraal weer. Jullie zijn weer gewoon? Ik snap het niet. Ik heb het stukje meteor hier in mijn... Hey, waar is het nou? Oh, Ryder, Harold en de katjes hebben geen superkracht meer. Splijten. Als ze het niet bij elkaar houden, drijft de stad zo weg. Het lukt me niet. Sorry, Ryder. Ik zie dat de stad wat hulp wil. Mega Marshall. Maak het heet. Het werkt.
Oh, oh. Neefje, gebruik je superhanden en maak mijn kind een transporter. Kan niet. Ik heb geen superkrachten meer. Huh? Mijn meteorsteen. Oh, oh kantjes. Oh. Gelukkig heb ik mijn neef burgemeestermobiel nog. Huh? Mijn neef burgemeestermobiel. Ach, gelukkig heb ik mijn hoed nog. Oh. Help! Rubble, hoe gaat het met je scheppel? Te traag. Ik ga zo snel als ik kan, Ryder. Huh? Mandy? Hoe kom jij nou weer hier? Mandy, kom terug. Waar gaat die aap nou weer heen? We kunnen Rubble niet alleen laten graven. Toch, jongens? Apen, wacht! Hier zijn jullie veiliger. Straks worden ze ingesloten door de lever. Ik kan helpen. Ruff, zweefvlieger. Apen, kom terug. Dit staat ook wel goed, maar persoonlijk heb ik toch liever een barrette. Ik zie ze, Ryder. De apen lopen vlak voor je, Chase. Ruff, ik heb ze in het vizier. Hou je vast. Heel goed, apenmoeder. Rustig, ik ben geen schommel. Ik ga met moeder naar de platvis. Zolang ze mij niet eerst naar beneden haalt. Marshall! Recht vooruit! Laat mij maar, jongens. Apen zijn dol op me. Hemmes! Ik ga naar de platvis, Ryder. Hey, hou op! Hey, moeder. En één. Puber, aapje. Nog twee te gaan, Sky. Ik zie ze. In een boom bij de grote rotsen. Jij bent het dichtstbij, Rocky. Woep, zweefmodus. Leuk om je weer te zien, Mandy. Woep, grijper. Doe maar, Mandy. Pak vast. Oh, kijk uit. Ik heb ze allebei, Ryder. En we gaan nu richting de platvis. Ik wist dat je het kon, Rocky. Mandy. Geen probleem, Rocky. We houden er in de gaten. Breng de vader maar in veiligheid. Goed. Oh, oh. Niet wiebelen. Ik heb meer tijd nodig, Ryder. Hey, lava. Langzaam. Ik ben druk bezig. Inderdaad, Rubble. We moeten het vertragen. Lava is gewoon heet en vloeibare steen. Dus als we het afkoelen, dan is het weer steen. Maar hoe doen we dat dan? Hey, jongens, nu begrijp ik tenminste waarom ze apenstreken zeggen. Marshall, we hebben je waterkanon nodig. Oké, Ryder, daar gaan we. Broe, jetpack! Oh, te snel! Ik ben er. Wat nu? Maak de lava nat, Marshall. Oké. Broe, waterkanonnen! Wow. Hey, het werkt! Verder kijken! Oh, Ryder, ik zie Mandy! Ze slingert in de bomen naar de... Wacht, wat is er? Ik zie nog een aapje! Natuurlijk! Mandy heeft geprobeerd Randy te redden. Daarom gedroeg ze zich zo raar. Ze worden omringd door lava. Ik kan dit niet in mijn eentje opknappen. Dat hoeft ook niet. Robohond, breng ons erheen. Oh nee, straks vallen ze er nog in. Ik ben onderweg. Go. Onderweg? Blankgras. Go, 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 go,
Bedankt voor de rappe redding, Ryder. Bedankt de pups maar. En vergeet niet, bij een volgende vulkaanuitbarsting, blaf dan om hulp. Een volgende uitbarsting? Eentje was wel genoeg voor de rest van mijn leven. Arr, we worden weggetrokken door een zeeslak in die sloep. Dus kapitein Baasmeester zit, meneer. Misschien moeten we haar sloep niet afpakken. Ha! Denk je dat ik een piratenschat opgeef? Wie weet zit er behalve die koppige zeeslak nog veel meer in die sloep. Hup, volle kracht vooruit. Sid, dit is Ryder. Je moet die sloep teruggeven. Arg, deze piraat geeft nooit iets terug. Ik heb hem gevonden, hij is van mij. Oké, Rocky, we moeten de kabel doorsnijden. Maak de snijbrander klaar. Ik zal op je teken wachten. Chase, de zeeslak moet stil blijven zitten als we de kabel doorsnijden. Als het goed is, ligt er nog wat eendvissnoep in je boot. Hallo, ik heb het! Sid, we snijden de kabel door. Dus stop met varen, anders word je weggeslingerd. Dat kan gevaarlijk zijn. Oh, oké, goed. Ik stop. Ik ga echt niet stoppen. Zodra de slak stopt met trekken, rukken we de sloep van haar af. Want ik ben een valse piraat. Ha! Oké, Rocky. Nu! De slak is gestopt. Nu! Laat je haak zakken. Ruff, haak! Ruff, maak de haak vast aan de sloep. Haak bevestigd. Sleep hem maar terug, Chase. Wij laten wel zien waar de sloep lag. Wat zal ons slakje blij zijn? Wow. Geen slak die mijn gevulde sloep met schatten krijgt. We pakken hem terug. Motoren volop vooruit, matroos Army. Ajaj, kapitein. Kapitein Baasmeester zit, meneer. Ik denk dat het roerblad kapot is. We kunnen niet meer sturen. Chase, ik zie de plek waar de sloep lag. Precies hier. Volgens mij zien we daar een blije zeeslak. Ryder, het sonarscherm toont iets dat ronddraait. Laten we gaan kijken. Wauw, jij kan echt goed duikboot varen. Jij kunt dus perfect richten. Wow. Wat is dit? Het roer is gebogen. Sid, Ryder hier. Je roer is beschadigd en je hebt er geen controle over. Je moet de motor uitzetten. Misschien heeft Ryder gelijk, kapitein Baasmeester Sid, meneer. Ik word een beetje misselijk van al dat draaien. Oh ja, ik ook. Oké, dan zet ik de motor wel uit. Wow. Waarom stopt hij niet? Hij raakte bijna die vissen. Ik denk dat de knoppen kapot zijn en dat hij daarom blijft draaien. Marshall, jij moet de grijper naar Sid's duikboot schieten. Snel. Maar ik kan niet zo goed richten. Ik moet sturen, dus ik kan het niet doen. Je houdt je oog op de bal, boot en concentreert je. Oké. Hou je oog op de boot, blijf kalm en nu! Ik wist wel dat het niet zou lukken. Je kunt het wel, Marshall. Oog op de bal. Concentreer. Phew. Het is me eindelijk gelukt. Ja, ik wist dat je het kon. Wat een brave pup. Het is zo leuk om hier rond te zwemmen. Ryder, nogmaals bedankt voor het redden van de duikplek en het huisje van de slak. Yay! Graag gedaan, slakje. En wanneer je ons nodig hebt, dan... Jammel!
Er zit zeker weten nog een schat in die sloep. En ik wil hem! Wat gebeurt er? Hoe kom ik hier terecht? Marsmannetjesmaatje, ben je daar? Is dit dan een soort lachspiegel? Leuk je te ontmoeten, Rubble Dubbelganger. Dus waar gaan we naartoe? Zo te zien zit je vast. Ik help je. Grijper. Ruff, net. Stap in, Rubble. Ryder, kun je me horen? Met Rubble. Ryder Pips, help! Rubble. Hè? Maar als Rubble dus daar zit dan... jij bent Rubble niet. Je hebt gelijk. Het is een alien, Rubble. Rubble heeft een dubbelganger. Wow, Rubble's dubbelganger gast. Jongens, ik hoop dat jullie me horen. Ik heb hulp nodig. Onze Rubble is nog steeds buiten. We moeten hem redden. Snel. Sky, vlieg uit en hou die schotel stabiel. Deze ruimtepup gaat vliegen. Rocky, Chase en Zuma, jullie moeten Rubble uit de schotel bevrijden. Doen we. Sky! Wat ben ik blij je te zien. En ik ben blij om de echte jou te zien. Rocky, Chase, Zuma, jullie zijn er al. En klaar om te helpen. Grijper. Net! Spring maar, gast! Oké dan! Ja! Bedankt, Pips! Oh nee, mijn dubbelmaatje! Pips, Rubble Dibble is in nood! Vriend, we moeten je uit die smurrie trekken. Graag gedaan, ruimtemaatje. Heb je een ruimteredding nodig? Dan je omhulp. Ik
moet Ryder laten weten waar we zijn. Goed nieuws, Ryder. Ik heb... Oma Otis, stop! Wow! Achteruit! Ja, dat wil ik best doen, maar de vloer lijkt niet al te stevig. Wow! Oei, alles in orde? Ja, jij? Uh-huh. Met mijn kabels til ik ons hieruit. Oh nee, ik heb geen houvast. De stenen in de muur zitten te los. Ryder? Ryder? Tracker, waar ben je? Oma Otis en ik zijn nu in de mine. De mijn, in een hele donkere berg. Blijf praten, dan volg ik je signaal. En pas op voor de vallen, zoals die waar oma Otis instapte. Sorry, ik kan je niet horen, Tracker, maar ik weet nu wel je locatie. Ik stuur de drone ook vanaf het fort via het andere pad. Dit moet het zijn. We gaan ze halen. Chase, kijk uit. Dank je, scheelde weinig. Ryder, we zijn hier. Dat is Tracker. Careful, Chase. Voorzichtig, Ryder. De losse grond kan instorten. Chase, haal je wagen op zodat we je haak kunnen gebruiken. Dan kan Tracker die vastpakken met zijn kabels en eruit klimmen. Klinkt als een plan. Doe ik. Nee. Het zou toch niet? Hey, kijk eens wat ik heb. Een gouden flesdopje? Oh nee, wat gebeurt er? Wacht maar, ik heb je! Chase, blaf je licht op. Dan zien we waar dat wagentje heen gaat. Ruff, licht! Waar gaan ze naartoe? Ik kan niet zien waar het spoor stopt. Stuur je drone op onderzoek uit. Oké, ruff, drone! Ze gaan tegen de muur aanknallen. Ik denk niet dat we ze snel genoeg kunnen inhalen. Konden we maar op nog een andere manier naar binnen. Ik weet wie ik ga bellen. Rocky, Rubble, jullie moeten zo snel mogelijk naar de voet van de berg toe. Groen is gaan. En geel nu ook. We hebben geen tijd te verliezen. Rubble, pak je schep en maak een gat in de bergwand. Daar zo. Rubble is aan de rol. Zoiets als dit? Het is groot genoeg, maar het is te hoog. Het spoor ligt er ver onder. Dat mijn wagentje kan nog steeds tegen de muur botsen. Maar weet je wat? Als we het spoor dat er al ligt langer maken, kan het wagentje naar buiten rijden. Oh ja, als een soort achtbaan. Rocky, heb jij iets dat we als rails kunnen gebruiken? Allemaal zo snel mogelijk werken. Een beetje spanning af en toe vind ik niet zo erg, maar dit is te veel dan het groene. Nog sneller, Bubs. We hebben geen tijd meer. Klaar. Hou je vast, oma Otis. Dat hoef je maar één keer te zeggen. Phil. Bedankt, Paw Patrol. Sorry dat ik jullie zoveel problemen bezorg. Graag gedaan, oom. Als je verdwaald bent in de junglemijn, blaf dan om hulp. Ik weet nu dat vriendschap meer waard is dan goud. Kan je mijn lift geven naar huis? Want er is hier toch helemaal geen goud te vinden. Oké, we laten de berg weer achter zoals we hem gevonden hebben. Gekapt. Tijd
om een grote vis te vangen. Rob, net! Oeps, mijn vangst is ontsnapt. Ik moet die pups toch kunnen afschudden? We moeten dat geluid uitzetten! Zuma, gebruik je boeien om het te dempen! Boeien! Hij verknoopt mijn knallers! Oh, deze bomen één voor één omgooien gaat te lang duren! Dat is de grootste boom die ik ooit heb gezien. Als ik die omver kan knallen, heb ik in één klap de hele jungle weggevaagd. Cheetah gaat winnen. Vlug, iedereen aan boord. Snel, pups. Scan het gebied en zoek uit waar Cheetah heen gaat. Oh, dat is niet goed. Het lijkt erop dat Cheetah op die enorme grote boom afgaat. We moeten haar tegenhouden voordat ze hem vernielt. En daarmee ook de rest van de hele jungle. Geen zorgen, haar Cheetah Patroller is geen partij voor deze grote en sterkere Paw Patroller. Robohond, ga achter haar rijden. Activeer achtercamera. Snel, Rubble, gooi de trekhaak uit. Hebben! Robohond, volle kracht vooruit. Oh, ze hebben mijn valspeelwagen. Als jullie het zo willen spelen, Cheetah Patroller, volle kracht nu. We moeten alle kracht die we hebben naar de motor van de Paw Patroller sturen. Ik tel af vanaf 3. Samen sturen we al onze energie naar de superspeed motor. Gaan we doen, Ryder. 3, 2, 1, nu! De Paw Patroller! Nee! Mijn mooie en gestolen trofee! De Cheetah! We kunnen ze niet allebei redden! Pups, er is maar één juiste beslissing. We moeten de Cheetah redden. Tracker, ga jij maar. You got it, Ryder. Komt in orde. Rap, kabels. Oh. Vaarwel, Paw Patroller. Bedankt, Tracker. Alsof ik nog een keer heb gewonnen. Win-win. Huh? Bedankt, Ryder. Jij en de Paw Patrol hebben de jungle gered. Geen probleem. Wanneer een valsspelende cheetah je bomen om wil kappen, blaf dan om hulp. Oh, mooi. Ik ben nog op tijd. Ah, daar ben je, nichtje. Dit wordt weer een hele mooie voor mijn plakboek. Kunnen we eindelijk weggaan? Oh.